Zocht het centrum van zijn huis te vinden, droeg een paar maanden nog hield iets uit, of is de helft van de winkels dat verdween. Door de enorm hoge energieprijzen dreigt voor ondernemers sluiting van haar bedrijf. Ze sturen het regeer daarom een bronbrief. Het is natuurlijk net al de energiekosten waar wij mij te maken hebben, maar de algehele kostenstijging west mij te maken haast. En daar heeft bijvoorbeeld mijn grondstoffen te maken. Sommige dingen kun je wel erop berekenen, maar heel veel dingen kun je net erop berekenen. Dus als vanuit de overheid duidelijkheid komt over wat de energiekosten in de waan en er komt meer duidelijkheid over, dat er volle meer rust is aan. En daar kiest als ondernemer ik weer volle meer op anticiperen of kiest ik volle meer met dwan. En dat is op dit moment onmogelijk. De bronbrief is ondertekenen door meerdere ondernemersverenigingen in Karspelen. Zij willen een prijsplafond voor gas en elektriciteit. Ook willen zij op korte termijn compensatie voor MKB-bedrijven. De eerste ondernemers kwamen waans keer bij de gemeente om haar zorgen uit te spreken. Dit kan niet wachten tot april. Denk aan de leefbaarheid in de dorpen, in de kernen. Veel ondernemers weten niet waar ze toe zijn en zien alleen maar de kosten stijgen. En willen graag duidelijkheid van de overheid, vanuit de gemeente, wat hun te wachten staat. Ik hoop niet dat het straks een lege winkelstraat ontstaat. Dat zal verschrikkelijk zijn. Karspelen had op het stuit geen geld beschikbaar om de ondernemers in de midden te komen. Toch liet de gemeente haar net in de kjeld staan. De gemeente stiepen de ondernemers door de brief mooi te ondertekenen. Wij hopen vooral een krachtig signaal uit te gaan naar de Rijksoverheid, want we willen gewoon graag duidelijkheid hebben voor onze ondernemers, voor onze winkelstritten en eigenlijk het hele MKB in de gemeente. Bij gewoon ondernemers stiert Goen haar waas de nijer als het leidje. Na alle coronazorgen krijgen ze opnieuw een klap. Borger hoopt dat andere gemeenten haar ek aansluiten bij de brief. Maar haar allen willen zij het regeer instellen dat er no actie komen moet. Wij hebben het idee dat de overheid net in de gaten had hoe heeg de nood is voor heel veel ondernemers en wat de consequenties binnen voor iedereen eigenlijk. En ik denk dat het belangrijk is om ze daar in Den Haag een beetje wekken te scoortje en dat daarmee te gaan bereiken.